Hallo kijkers van Shine Sprites, welkom bij een gloednieuwe aflevering van Eredivisie Voorspellen. In deze aflevering gaan we kijken hoe AZ het heeft gedaan in de halve finale van de Conference League en natuurlijk de wedstrijden van speelronde 33 van de Eredivisie. AZ heeft ook deze wedstrijd verloren van West Ham United met 0-1. Het was een zwarte bladzijde in de AZ-historie en dat heeft niet zoveel met de uitslag te maken. Ik denk dat jullie het wel gelezen hebben. Ik wil er niet te lang bij stilstaan, laten we vooral doorgaan. Dit waren de uitslagen van speelronde 33 van de Eredivisie. Ajax Utrecht werd 3-1, Excelsior Fortuna werd 3-0, Emmen verloor met 1-3 van Feyenoord, Go Ahead Eagles won met 3-0 van Volendam, NEC AZ werd 0-3, PSV speelde 3-3 gelijk tegen Heerenveen, RKC tegen FC Twente werd 0-5, Sparta won met 4-1 van Cambuur en Vitesse maakt het nog veel erger nog voor FC Groningen, wonnen met 6-0. Ik weet niet of dit een record aantal doelpunten is in de speelronde, maar ik denk dat het in ieder geval heel dichtbij was. Dan is dit de ranglijst. Feyenoord was natuurlijk sinds vorige speelronde kampioen en staat bovenaan met 82 punten. PSV staat tweede met 72 punten. Ajax derde met 69 punten. En AZ vierde met 67 punten. PSV kan nog naar de plaats 3 zakken. Ajax kan nog of naar plaats 2 stijgen of naar plaats 4 zakken. En AZ kan nog naar plaats 3 stijgen. Twente, Sparta en Utrecht gaan sowieso de play-offs voor het Europese ticket in. Die blijven namelijk op de plaats staan waar ze op dit moment op staan. En Heerenveen, RKC en Go Ahead Eagles gaan strijden om dat laatste plaatsje in de play-offs. Voor NEC, Vitesse, Fortuna en Volendam en Excelsior zal er niet heel veel interessants meer gebeuren. Voor hun zit het seizoen er eigenlijk wel zo'n beetje op. Natuurlijk moet er nog één wedstrijd gespeeld worden. En FC Emmen is helaas afgevaardigd naar de na-competitie. Groningen en Cambuur waren vorige speelronde al gedegradeerd. Dit is de voorspellers top 8. Ik zelf sta nog wel bovenaan, maar ik moet die plaats deze keer delen met Stan. Het wordt dus nog spannend tot het bittere eind. We hebben allebei 263 punten. Jurgen staat derde met 260 punten. Thomas op de vierde plek met 255 punten. Joey en Games op de vijfde plaats met 251 punten. Dan komt Sven met 250 punten. En op de achtste plaats met 247 punten. Mikey, die weekwinnaar is geworden. Gefeliciteerd. We beginnen met het kijken hoe de uitslag was in de keukenkampioendivisie. Want die is namelijk afgelopen. Heracles is kampioen geworden met evenveel punten als de nummer 2, PEC Zwolle. Ze zijn kampioen geworden op doelsaldo. Almere City op de derde plaats met 70 punten. Dan Willem II op de vierde plaats met 68 punten. MVV en NAC hebben 59 punten. Dan komen VVV en Eindhoven met 58 punten. Telstar is negende geworden met 53 punten. De Graafschap op tiende met 52 punten. Jong AZ en ADO hebben 51 punten. Dan Jong Ajax op de 13e plaats met 46 punten. Jong PSV op de 14e plaats met 45 punten. Dan komen Roda en Helmond Sport met 43 punten. Op de 17e plaats Top Os met 36 punten. Dordrecht en Den Bosch hebben 35 punten. En onderaan is geëindigd Jong Utrecht met 28 punten. Wat betekent dat wij de volgende wedstrijden gaan voorspellen voor de na-competitie. FC Eindhoven tegen Almere City, VVV tegen Willem II en NAC Breda tegen MVV. En ook in deze aflevering gaan we ook al de returns, want die zijn nog voor de volgende speelronde van de Eredivisie. Almere City tegen Eindhoven, Willem II tegen VVV en MVV tegen NAC Breda. En voor de Eredivisie, ik vond het trouwens super fijn dat iedereen zich heeft gehouden aan de juiste volgorde aanhouden. Please doe dat deze keer weer, dat scheelde mij zoveel tijd met dat nakijken, daar ben ik echt heel erg blij mee. We hebben AZ PSV om strijd om de derde plek en voor PSV om de tweede plek. Cambuur en RKC moeten tegen elkaar, FC Groningen neemt het op tegen Sparta. We hebben nog een semi-topper, namelijk Twente tegen Ajax, nog steeds belangrijk voor die tweede of derde plaats. FC Utrecht tegen FC Emmen, Volendam tegen Excelsior, we hebben Feyenoord tegen Vitesse, Fortuna neemt het op tegen NEC en als laatste wedstrijd is Heerenveen tegen Go Ahead Eagles voor de laatste playoff ticket. Ik wil jullie bedanken voor het kijken van deze aflevering. Vond je het een leuke aflevering? Doe een duimpje omhoog. Zie ik je graag volgende week weer bij een nieuwe aflevering van Eredivisie Voorspellen. Adios, amigos.